Ik zal verder in eten koop. Boerenbond en koperwerk en kastjes en glaswerk. Nou ja, doe maar. Ik zou zeggen, je moet er maar even een slager in. Dan kun je het even bezien. Hier ben ik in 1990 begonnen. Dus, tel maar op. En nou ja, ik ben al 80 jaar, zowat 81. Dat is mooi geweest. En mijn zoon die zit hierachter. En dan willen we die rotsen hieruit hebben. En dan willen we daar een deurgang maken. Want hier is het warm. En daar zit die verwarming in. Daar is de roet koud. Dus dit is die nou mijn Roelof? Dit is mijn handeltje, ja. Het staat een beetje voller als bij huid, maar kom er even naar binnen. Dus nou is de bedoeling dat de huid de boel leeg verkoopt en dat ik een deurgang maak daar. En dat we dan de boel wat een beetje verdelen. En dat ik het een beetje ruimer heb, want het is allemaal wat vol. Ik kan niet eens met een rollator deur komen of zo. Heeft het klokje al zien, Piet? Ja, helemaal. Oh. Moest hem alle overs even opwinnen, hè? Ja. Ik was loodgieter. Dakdekker, loodgieter. Verwarming. En dit weer je hobby? Dat was hobby. Ja, dank u wel. Dat ik gewoon begon, toen die rommelmarkt begon. Toen had ik een kameraad en die ging er altijd in. Die zei, dan moest eens een keer met, jong. Nou, ik zei, dan moet dat een keer. Nou, en toen heb ik het virus gekregen. Toen ben ik zelf aan het verzamelen naar wat een grotere auto. En dan vlogen we naar Eelde, Zuid-Laren. Je zegt dat het goede handel weer doet? Ja, en toen had ik wel goede handel. Ja. Huizen en Luut, gingen we dan heen. Nou, dan ging ik ook met een auto en een kar vol heen en dan kwam we leeg weer om. Nou, dat bleef we nou niet meer. Dat spul dat daar in die kast staat, moet je in de hek opzetten, €5 uitzoeken. Dat is Delft polychroom, dat is hartstikke duur. Die koperen doofpotten, dat zal ik je vertellen, dat is nou 30 jaar geleden. Ik heb verkocht die ding voor €300. De gulden, 300 gulden. Nou, moet je zien, wat staat erop? 25. Dat is 20 bieren hebben ze hem ook. Niet best, hè? Moet je eens kijken. Dat ben Imari-borden. Nou, die waren vroeger, waren die hartstikke duur. Kosten nou ook hest niks meer. Roelof de na een jong kerel. En die is nog vol ambitie. En ik loop het zo sterk aan. Nou, ik denk dat we ook al 10 jaar te gaar alle woensdags met wie voortwezen op de struin. Bij kringloop ben ik bij particulieren laatst om spullen op te halen. Dat heb je nou 10 jaar gedaan, zeg maar. En ja, dat is nou eigenlijk het laatste half jaar, dat hij wat ziek geworden is, wat moeilijk ter been en zo. Nou is dat wat aflopen, maar dat heb je dus 10 jaar gedaan. Altijd even met de visboer aan, even gezellig. Even een zoute herring en een bakje kibbeling. Even een rondje Friesland. Nou, dat gaat hartstikke mooi altijd. En dat is leuk. Een mooie woensdag. Ja. Oh, dat is ik heel waardevol. Ja, zeker. Ja. En nou gaat mijn vrouw zo nou en dan eens met, die staat erachter kijken. Ja, die heeft wat bleu. Ja, die doet niet op een film, maar... Nu heeft Dien Hout u correct verteld dat de handel net meer zo is als vroeger. Just er nog taak zien? Dat weet ik dus niet. Want dat heb ik niet meegemaakt hoe dat vroeger was. Je koopt het nou voor minder in en je verkoopt het ook weer wat voor wat meer uit inkomen. Ja, maar dan weet wel dat het voor 30 jaar die buffetten, secretaires, kasten, dat het veel harder werking als nou. Ja. Maar is dat wel een slimme set van je zoon om dit over te nemen? Ja, hij vindt het mooi. Nou, prachtig toch? Je wordt er niet rijk van, maar het is een leuke hobby en de belasting wat en ik wat, nou klaar toch? Ja, belasting niet te veel. Nee, niet te veel, maar... Ze staren gewoon bouwen Jo aan en Jo bouwen op. Yes. Ja, juist. Nee, ik krijg er stadig wat meer bij.
Totdat het helemaal leeg is en dan gaat de deurbraak erin en dan is alles voorbij zien, zeg maar. Ja, alles voorbij. Malepietje hiet het hier, of net? Ja, mallepietje. Dat is, dan hier dus alles mallepietje, voor ook en de Ja, deur ook. en dan treedt Zwiebertje aan. Dan treedt Zwiebertje aan. En komt Saartje, die komt erbij. Zaadje die er dan erbij. Op achtergrond, hè? Op achtergrond, ja, uiteraard. Die namen de groene loos verdween. Die verdwijnt. Die verdwijnt. Nou, de lood liet wel staan, maar De naam de naam gaat eraan.